Joek de podcast waar wij smijs praten met de mensen achter Jokers, maar vandaag ook praten met de mensen die de vastlovend filmen gewoon. En we gaan nog niet verklappen bij niet het Dreespanbuurt, maar we gaan wel het gesprek aan met de hoofdrolspelers van de Boerendinsdag. Namelijk het boerenbroedspaar van de Herfstane. Stan van Lier, J.D. Rutte. Wat fijn dat je er ziet. En ook boerenbloed, hè? Ja, zeker. Fijn, speciaal voor de podcast aangedaan. Precies. Stan, J.D., ja, zo heet je vandaag, zo kennen de mensen ook. Maar wie heet je officieel op Boerendinsdag? Zal ik beginnen, J.D.? Ja, zeker. Ik als broedergoom Stan, de zoon van Erik, van Giel de pannenkletser, van Gaatje de kleitrapper en van Beb, van Beer, van Spoor. En dan de zoon van Carla, van Wim, Schuster op stijl, en van Ger, van Chang, van de machinefabriek. Dat is mijn enige over kieken, vind ik toch? Ja, ik heb er eindelijk over te kijken. Ja, dat gaat toch wel inderdaad, ja. En ik ben JD van Erik, de Witte van Rutte, van Tij van Albert van de winkel aan de Gelderspoort. En van Leni van Marieke uit de Struik. Van Ouderie van Gijs, van Andries, de Koempel uit de Mien. En van Mario van Schenk, de Slechter hoe het zie je. Vind je het goed als vandaag gewoon een beetje Stan en JD hadden? Ja, zeker. Dat is toch lekker. Ja. Maar kun je mij eens uitleggen? Boerenbroodlof is een traditie die meer dan een eeuw bestaat. Wie komt ze op zo'n naam? Hoe begint ze? Is dat eigenlijk bij papa en mam? Ja, zeker. Ja? Nou, misschien nog wel, in ieder geval bij opa en oma. Dus dan, mijn papa en mijn wetsen natuurlijk. Maar ja, wie hoort er nou eigenlijk de elders van die opa en oma? En wat deden ze voor werk en waar waren ze misschien wel bekend in Venlo en omstreken? En zoeken ze toch wel uiteindelijk bij de naam die best complex kunnen zien wat dat betreft, zoals net al eens kunnen huren. En denk ze dan nog van, oké, dit wist ik niet? Ja, zeker. Ja, bij mij wel. Ja. Want ik heb inderdaad ook pap toen even geappt van ja, die boerennaam die moet er komen. Wie zit daar in? En toen zit inderdaad van mijn pap, dus mijn opa, die heb ik helaas niet gekend, maar die heeft dus schijnbaar een winkel aan de Gelderse Poort gehad samen met mijn evengrootopa. Ja, dat heb ik nooit geweten. Dus zo is het wel tof eigenlijk dat ze dat dan nog naar boete meesbrengen. Ja. Maar de vastslond wel niet goed is, hè? Ja, zeker. Hey, je zit hier nog Boerenploet. We zitten ietsjes voor het Boerenmoosbal. Wie zijn nog weken de route? Wie ga je er maar nog? Is het nog allemaal te handelen nou? Het is toch te handelen? Ja, zeker. Het is nog even de puntjes op de i zetten. En ik kan hem steeds doen erbij. En dat is wel een heel fijn gevoel. Want het is toch wel lang wachten. En ook wel fijn. En er is wat meer tijd om dingen te regelen. Maar het is wel heel fijn dat het nu bijna zo wie is. Ja, want je ziet allebei bestuurslid van het gezelschap ook. Ja. Is het Tim Boerenmoosbal dan echt iets waar ze naartoe leeft? Hè? Ja, daar leeft ze wel echt naartoe. Want dat is ook wel echt de start van de periode. Ook als kijk naar onze agenda, die er dan de uitzicht voor deze vastgelopen. Dat is echt vanaf eind februari. Dan gaat het echt het gaas erop. En dan is het een ieder weekend, misschien ook wel door de week, zo af en toe dan... dan gaat het echt van start. En toevallig hebben we vandaag dan bij de Jokers bij de familiezitting van Jokers Toekomst mee gezien. Ja, en dat was toch wel een leuke eerste keer om al even weer te kunnen proeven. Zeg maar, zo na de kerst- en nieuwjaarperiode. Maar eind februari, Boerenmoosbal, ja, dan gaat het echt van start, ja. JD, die gaat het over de puntjes op de i. Wat voor puntjes zien dat? Wat moet ik aan denken? Ja, dat is echt, het gaat nou echt even de details. Dus echt, met z'n wie... als we bij ons residentie, de Witte, als we er verzamelen, wie lopen we nog een activiteit toe? Gewoon met de bus, gewoon met de taxi. Lopen we in opstelling? Hebben de pliekes open? Hebben de pliekes toe? Allemaal van die kleine dingen, zeg maar. Daar ben ze nou mee bezig, ja. Zien er ook dingen waar je van stot te kijken? Want ja, je ziet vast lovers, vierders. Maar zo diep erin heb je nog nooit gezeten, volgens mij. Stond je ook wel eens van te kijken? Van wow, ik wist niet dat dit tot B kwam kijken. Ik denk bij heel veel dingen. En ik denk als je een gedetailleerd is voor woord dat dan leed, dat weet ik niet precies misschien. Maar de dingen bij een boerenbroerlof ook. Natuurlijk vaak als boetstonden door bezig op de dinsdag. Van dat is leuk. Ja, inderdaad de dinsdag. En Boerenmoos weet ik nog wel. Want dat was toen ook. Daar was ik ook bij. En dat was ook super gezellig. En deze uit Holla die. Maar als ik dus, zo zeg, april door mij start als vereniging, stichting, dergelijke, dan sticht dat gegund is om te mogen gewoon doen. Wie veel er beken om zoiets te organiseren, dat is echt ongelooflijk. Ja. En
Ja, super tof, vooral dat. Maar inderdaad, de ding is niet detailwerk, puntjes op het i. Maar er zijn heel veel stappen voor geweest. Zeker op de voorstelovend, dat eigenlijk het eerste moment is dat ze in november. Dat ze zich presenteert. Wat op vooraf gaat, dat is eigenlijk ongelooflijk wat sneedwets als ze dat nog nooit eens mogen meemaken, inderdaad. Dat voorop staan. Ja. Dit is net, als dat in april gegund wordt door Jokers, had ze een jaar geleden voor jaar gedacht, JD, dat zich dit jaar de broed zal zien? Nee, ik heb eigenlijk een hele tijd terug wel gedacht van, iets van een jaar geleden. Dat zul ik wel heel erg tof vinden om ooit zo broed te weren. En toen heb ik dat inderdaad in de groep gegooid bij ons bij de evaluatie van vorig jaar, van de artiestenavond. Van, zullen we een keer de boerenbroelof kunnen gaan doen? En toen hebben we het er even gehad. En toen was het zo van, ik weet niet of dat op dit moment voor ons wat is. En misschien zien we er ook met te weinig man voor. En toen uiteindelijk kregen we een appje van, misschien is dat wat voor oog. En toen had ik wel zoiets van, dat is eigenlijk bizar. En dat ik toen alle broed mocht weren, ik had het heel erg gehoopt dat het ooit een keer mocht zien. Maar dat dan binnen een jaar, dan dat ik er toen even nog heb gedacht dat het binnen een jaar zo mocht zien, dat had ik echt helemaal niet verwacht. Want wie is dit gezelschap tot stand gekomen? Die zes gedacht, misschien zien we met te weinig mensen. Waar begint ze? Eigenlijk bij de geschiedenis van de heerzaal, ik zo zeggen. Ik denk dat we bijna 2 keer 11 jaar bestaan, als ik het goed zeg. En er zijn natuurlijk ook heel veel besturen vooraf geweest, ook al mensen die zich hebben ingezet voor de heerzaal, maar ook heel veel deelnemers die heel actief zijn geweest met de heerzaal. En daar hebben we in de pool eigenlijk gezocht van wie dat heel graag zou willen doen. Zo hebben we ook al bestuursleden bijvoorbeeld in ons gezelschap, maar ook al deelnemers van vorige jaren. Zo is dat groepje eigenlijk een beetje bijeengekomen. Voornamelijk dus degenen die het heerzaal een warm hart toedragen en die er toch wel ergens bij verbonden zien. Zo zien we aan het gezelschap, hebben we dat bijeen gevormd. Ja. Veel bereidheid onder deelnemers, mensen die betrokken zijn. Ja, dan merk je toch wel dat dat als iemand meiden met de herfsthanen, dat niet maar voor 1 jaar is. Dus is toch wel dat mensen daar blijven hangen. Ik zelf heb ook 3 jaar op 3 mei gedaan. En gewonnen. Ja, ook 1 keer mee gewinnen, inderdaad, klopt. Maar dus het is toch wel dat mensen het zo leuk vinden dat ze hier blijven hangen en hier betrokken blijven weren. Ja. En wie wordt dan ineens zo besloten dat je het broedpaar ziet van de hersenen? Is dat een verkiezing of wie werkt zoiets? Ja, eigenlijk, wie ik heb begrepen dat ieder gezelschap dat anders. Sommigen hadden een auditie, bij sommigen is er maar 1 kandidaat. In die geval was het eigenlijk de enige toch? Ja, echt mannen die kwamen naar, wat wij als bestuur, als mannengroepje ook hebben natuurlijk, die kwamen naar me toe eigenlijk van, Stan, nee, vind best dat ik moest dat doen staan. Ik wil geen vraagteken, dat was gewoon eigenlijk. Ja, ik hoef dat niet, ik moest dat doen. Ja, eigenlijk wel tof. Zonder er al heel ver over te denken. Dus dat waren bij de mannen zo inderdaad, ja. Wie dicht waren er wat meer kandidaten? Ja, net wat ik zeg, ieder gezelschap deed het anders. Wij waren inderdaad met 4 kandidaten, 4 meisjes die geen broed willen weren. En wij hebben er eigenlijk heel bewust voor gekozen om er geen auditie voor te houden. En om gewoon alle 4 namen in een kom te gooien. En door iemand van de AZ-commissie een lutje uit te trekken. En dat, we zitten allemaal in het bestuur van de herfsthanen. Daar hebben we de eerste rollen eigenlijk in verdeeld. En we moeten nog jaren met zeg maar, die herfsthanen organiseren. Dus we hadden zoiets van, we laten het lekker aan het lot over. En dan kreeg ze ook niet onderling, zeg maar, van... maar dus het meest eerlijke. Ja, het is gewoon een meest eerlijke, ja. Ja, die benieuwd de AZ-commissie, die zien betrokken in de begeleiding van de jokers. Ja. Je ziet nou net voor het boerenmoesbal. Is het nou een beetje zenuwen? Ik denk dat het vandaag wel weer een beetje op begint te komen. Ja. Nu is het toch wel weer echt de eerste keer zo naar nieuwjaar, zo naar kerst. Dat is zo voor het eerst weer in onaap is, zeg maar dan. En, dan begint het wel weer echt weer. Dus eigenlijk, misschien, ik heb want we hebben dan net een activiteit gehad. En denk ik toch wel weer, voor mij moet ik de volgende week wel weer
Anders gaat er op tussen zitten. zitten. Er nog tussen, maar dan daar kiest wel heel veel zin in. De spanning weet ik nog niet zo goed, maar dat komt denk ik wel als je eens beseffen dat is toch wel voor een zaalstijds van meer dan 2000 man. Maar nu is er vooral heel veel zin in dat gaat beginnen, denk ik. Ja. Je zit nu een volle na TV weg en dat is geen normaal de vasteland. Ik denk dat je vorig jaar niet alle dagen de boerenploeten aan had. Nou. Wie viert geen normaal vasteland? Wie trekt zich de stad in? Ja, eigenlijk. Ik ben wel iemand die altijd heel erg in het vuurtraject ook echt wel actief is met vastelovend vieren. Hè. Dat komt natuurlijk ook wel gedeeltelijk door de hersanen. Dat begint natuurlijk al mee in augustus, september. Dat we beginnen met de masterclasses. Eigenlijk zien we met de artiestenoven ook wel eind van de eerste vastelovensactiviteiten. Dat is altijd de dag voor boerenmoosbouw. Dus dan hebben we onze winnaar en die gaat dan eigenlijk het ganse traject mee. Ja, en we vinden met onze vriendengroep in ieder geval ook altijd superleuk om mee heel veel verschillende jokersactiviteiten erbij te zien. Maar ook, we gaan ook nog het hutjesbal vaak. Zeggen we hebben op zondagavond, hutjesbal van de Vegas. Laten we door hier gewoon. Oh ja, dat komt ook van de hersen en dat treedt er ook op. Leuk. Ja, vaak begint het wel ook al bij die activiteiten. Dus, en dan is het soms wel als de vastelovend echt begint, dan denk je, oh ja, maar we zijn al werken bezig eigenlijk. De aanloop is ook. Eigenlijk is de aanloop soms nog wel leuker. Vind ik echt oprecht. Ja. Dus ja. Is dat ook zo voor dich, JD? Ja, precies zoals ik zei. Dus ik heb eigenlijk altijd, altijd wekenlang zeg maar, de vastelovend gevierd. Vroeger dan ook met pap, dus ook bij de Vogelhut. Daar ben ik altijd mee geweest. En vervolgens bij de kwas ben ik een tijdje geweest bij de jeugd. En ook met de herfsthanen. Dus ik ben altijd zeg maar, weken voor vastelovend bezig. En als de vastelovend intellectueel is, dan is het eigenlijk alweer bijna bezig, zeg maar, zoveel dat dan. Je hebt nu even echt vroeger. Als we gaan kijken naar vorig jaar, dicht mocht invallen voor Tim Stoter bij de herfsthanen band. Ja. Dicht stond met de soep van mam op de bühne. Ja. Dus die plank, die ziet gewoon gewend, denk ik, die bühne. Ja, dat klopt wel, ja. Is het in aanloop dan nu toch anders? Ja, ik had het toevallig vandaag met Sam over. Ik zeg, want we waren een beetje zo naar de agenda aan het kijken van... met Spon doen we dat. En dan hebben we de agenda met al die activiteiten. Dus ik eigenlijk, als er dan bij zo'n beste VLE'tje zit... Dat is eigenlijk echt niet normaal wie voor optredens erbij komen. Dat wel fantastisch is om dat mee te maken. Maar toen hadden we ook in de Spond. Ik zeg, we waren misschien nog wel dubbel zo bezat als met een boerenbroerlof. Echt waar, is het? Ja, dat was echt niet normaal. Hè. Maar dat waren wel voor ons heel leuk om een keer mee te mogen maken op die manier. Ja. We zijn ook volgens mij pas 2 weken van tevoren wie verdichte vastelovend hoe het ging zien, toch? Oh ja, nog minder. Ja? Ja, ik werd, dat weet ik nog goed, de dinsdag eigenlijk voor vastelovend werd ik gebeld. Toen bleek dus dat Tim helaas de vastelovend niet ging redden. Dat hij niet mee kon doen. En dus toen ben ik gebeld en hebben we woensdag en donderdag hebben we gerepeteerd. En donderdagochtend stonden we voor het eerst met de herfsthanen. En toen eigenlijk aan eindstuk wie is vastelovend dinsdag. En dan denk ik dat ze wie een dolle heeft gerepeteerd die 2 dagen. Of is het ook echt vooral een beetje op karakter die eerste optreden is? Ja, dat eerste optreden was heel erg aftasten. Ja. Ook met Gabe dan, die mij. En het was super tof dat hij mij kwam doen. Maar dat kwam eigenlijk ook mijn streek. Dus hij had echt zien vastelovend toch ook opgezaagd. Mij te kunnen komen doen. En dat was voor hem ook super erg winnen. Dus hij kost die Venloze leedjes niet. En daarom hebben ze mij er toen ook een beetje bij gevraagd. Van dan vroegen we JD dan nog bij. Voor de Venloze leedjes vooral. En dat was heel erg winnen in het begin. Want we wisten totaal niet. De band wist niet wat ze moesten verwachten van ons. En we wisten niet andersom wat we kosten verwachten. Je hebt het heel veel over muziek. En een goede droog denk ik ook door vastelovend. Misschien een moeilijke vraag. Wat is nou echt ook favoriete vastelovensliedje? Kun je er een opnemen? Zal ik beginnen? Ja? Moet je niet super bam zeggen? Nee. 100% niet. Dat is al bijna klaar bij met de nummer, zou ze zeggen. Als we zo vaak door is. Nee, maar... daar was ik wel even aan het denken. Misschien heel cliché toch. Voor altijd een Venlo neer. Eigenlijk toch wel. Ik had ook vrienden, daar had ik er ook tussen zitten. Vond ik ook een fantastisch nummer. Eigenlijk vooral, ik ben zelf ook een tijdje de stad uit geweest. 8 jaar in Breda gewoond. En toch was altijd... Wie het Breda met vastelovend? Ja. Is het Kielegaat? Kielegaat is het, geloof ik, ja. Ja, Kielegaat is dat, ja. altijd teruggekomen.
Ja, ik heb het eindelijk keer in een donderdag was het dan. Hè, dus nog niet officieel het begin van de vastloop gevierd. En toen zei ik dan al... Stan, dat doe ik echt niet meer. Dat doe ik echt niet meer. Maar dat waren altijd wel... die momenten pakken ze altijd wel. Het was superleuk om ook een keer een andere stad te ontdekken. Nieuwe vrienden te krijgen. Maar altijd die momenten die je terug naar Venlo kon komen om de vastloop vooral te vieren. Nee, dat maakte het wel... ik kreeg ze altijd wel besef van... Ja, hier kom ik later terug. En hier wil ik gewoon later dit vieren mag. Die vriendschap samen. Maakt dat ook voor altijd in de Venlo wat echt zo'n betekenis heeft? Ja, zeker ook wel met corona is er natuurlijk ook wel wat meer afstand gehad. En als een lidje huurt, kreeg ik toch een bepaalde trots van de stad. En dat ze BMU's huren. Wie van. De gedachte had ik er wel achter inderdaad. Bij welk liedje sticht dat gevoel? Ja, nou ja, niet per se dat gevoel. Maar ik heb wel echt een favoriet vastelovensliedje. En dat is Zon Toet Beer. Ja, dat klinkt heel lelijk, maar er zit wel een beetje verhaal achter. Want ik doe het best wel veel met zingen in mijn dagelijks leven. En Zon Toet Beer was eigenlijk mijn allereerste optreden. Wie ik 4 was, heb ik dat nummer in de Maaspoort gezongen. En dat was echt de allereerste keer samen met Lex toen, met Hocus Pocus. En dat was super leuk in die video's als ik dat terug zie. Dat ook super schattig. Maar als ik dus dat nummer met vastelovend, dan ben ik echt altijd net een beetje extra enthousiast. Is dat ook de basisslag dan toen, die tussen veel was? Ja, maar echt, ja. Dat eerste optreden, ik weet dat nummer hier, maar doorgoed is dat wel ontstaan. Dat ik echt dacht, ja, toen vroeg ik het jaar daarna aan mam weer van, mag ik weer met Hocus Pocus meedoen? Nee, dit was in andere kietjes. En het jaar daarna mag ik weer meedoen. En toen kwam ik er wel achter dat ik dat wel heel erg tof vond om te zingen en op een bühne te staan. Is dat een liedje door Non Dakko gezongen op bühnes? Nee, nooit meer. Dus we weten, ik heb het nog een keer, maar... Ik doe eigenlijk voor het protocol voor de promoosbal. Of dat kunnen regelen. Nou, de klinkinstrument. Dicht straks, ik ben even weg geweest hoe het staat. Ik weet toevallig dat ze ook niet in Venlo werkt. Dicht zei net van tevoren al dat ze ook stage loopt boete Venlo. Ja. Als ze die mensen moest gaan uitleggen, wie die weken er nog zien, wie dadelijk die van Slovend ziet, snappen die dat? Ja, dat is echt... Die brieven, dat vind ik een meer. Want ik werk in... Ik werk in Eindhoven. En ik heb eerst in Tilburg gewerkt, een paar jaar. En op een gegeven moment snapten ze het. Dat is al alles wel in de gaten. Oh, zo werkt dat. Dan moest ik ook altijd... of voor de vastlopen. Dan hadden we weer een keer een personeelsavond. Dan moest ik weer een van die nummers die ik of bij de herfstaan of eens een keer met de inschrijving van Open Jokers een keer had gedaan. Moest daar weer gaan zingen. Op een gegeven moment die begrepen het wel. Als ik maar heel veel bleef vertellen erover. Van bleef al te zingen. En dan heb ik een nieuwe werkgever van Eindhoven. En ja, dus had ik gezegd van ja, met de vastlovend, die dag, en ook de boete februari, dan komen er veel vrije dagen van mij terug. En dat moet. Maar anders kan ik niet starten. Ja, oké. En nu is er nog een beetje zo'n vraag, wat is dat nou eigenlijk? En gelukkig is er tegenwoordig ook heel veel beeldmateriaal. En dan dat zie je onder de neus gedood. Ja, precies. En dan heb ik ook, en dan heb ik ook heel veel beelden bijvoorbeeld van de kwantenkakatoe. Dat zal nooit dat zien van ja, nee, dat komt daar, dat aan het komend weekend naar de Suterland Zoo. En dan zie ik van, wie dan? Ja. Want die zien het eigenlijk als, verklein me maar als een giraffe of een peer. Dan denk ik... trainingspak aan. En een blik beer en dan gewoon. Dat is het toch? Ja, dat is toch wel een stuk anders. Ja. Dat is wel grappig, ja. Dicht lab stage in Gemunt. Daar hebben ze toch wel enig idee van wie het werkt. Tenminste, Ja, dat klopt, zeker. Dus ze kosten de boerenbroel of niet. Maar ze weten wel dat het in Venlo een heel goed ding is. Dus ik heb dat eigenlijk uitgelegd wie dat in zijn werk gaat. En ze begrepen dat wel. Maar het wordt wel nog even spannend. Want ik moet eigenlijk begin februari, halverwege februari een nieuwe stage beginnen. Ik weet nog niet wat dat gaat zien. Maar, en waar. Dus dat wordt nog even spannend. Of dat ze dat ook zo gewoon begrepen. Maar ik moet die dag vrij hebben, dat is een feit. Dus wie dan ook, ja, dat is wel goed. Ik zag net dat ze doorhebben wie groot dat is. Die boerenbroeder, wanneer is dat besef voor zichzelf gekomen, wie groot dit is? Ja, eigenlijk toen ik afgelopen jaar met de kwantenkakatoe dat zoog, dan had ik wel zoiets van, oké, dat is wel echt zo goed kan de boerenbroeder of dus zien. Maar het besef eigenlijk dat we dit gingen doen kwam eigenlijk echt pas veel later. Dat we video's zogen, dus van afgelopen jaar. Dat iedereen op dat plein staat. En dan besef ze eigenlijk pas van...
Ja, dat is toch... Oh, en trouwens, die dus de documentaire met de Kwante Kakatoe van de Molukse gemeenschap, die documentaire, we zien er samen heen geweest. Ja, klopt. Sorry. En toen ik die documentaire had gezien, toen had ik wel nog meer zo'n besef van... Oké, dat gewoon weten, dus kom met your doen. Dus ja. Ja, ze hebben dat ook echt mooi in beeld gebracht. Dat is ook wel veel zien van wie dat nou eigenlijk gaat weer. Wel heel chic, ja, denk ik. Wie dacht is met die ogen toe al op bordes gestaan? Op dinsdag? Ik heb toch wel een paar keer. Stiekem. Dan moet ik eerlijk zeggen, ja, dat is misschien... Vorig jaar bijvoorbeeld ook als ik dus bij de beste veercursus met de liedjes naar München door zingen. En dan, eigenlijk hebben ze het nummer dan al 100 keer gedaan op al die podiums de laatste dagen de dinsdag. En dat protest is echt fantastisch. En toen zei ik nog van, als ik heet toch gewoon een keer mag staan en over de merk moet kijken met iedereen en boerenploet. Dat zou fantastisch zijn. En dat dan komend jaar op dit jaar dan, hè. Hebben we dat zicht nog een keer moeten krijgen en dan nog op de mooiste manier, hè, als broedspaar. Ja, dat is dan wel echt fantastisch. Dus daar kijk ik wel heel erg naar uit, ja. Wie vroegen mensen die plaatsnemen in Joek zich ook altijd om iets mee te nemen? Dit gaat het heel op tafel liggen. Wat is het? Ja, dat is een pleetje dat ik een van de commissies gekregen heb vorig jaar van Jokus. Eigenlijk als bedankje dat we kwamen optreden ook met Soep van Mam. Dat heb ik eigenlijk meegenomen omdat dat een beetje ook een stukje hersen een link is. Ik denk dat dat echt... dat is meer dan 10 jaar geleden. Ik zag net terug in 2014. 2013, toen heb ik ook meegedaan bij Hersanen. Toen, dit liet ook zien, bijvoorbeeld net zoals wij vorig jaar met Soep van Man. Nu is misschien nog niet de allerbeste zangers te zien, maar we hebben zo'n Joeks en Jan op dat podium kunnen laten zien. En ook wie belangrijke tekstschrijvers kunnen zien. Hè? Dus Joop en Alwin die ons nummer hebben geschreven. Ja, zo'n pakkend nummer met... Wat qua tekst gewoon past en wat iedereen vult van, oh ja, op zondagmorgen, braak, zoeken van mam erbij, of even een hoes, even soep en dan weer door. Ja, dat pakte gewoon. En waar, ja, het mooiste wat ik tot nu toe mee heb mogen maken met Vastelovend, waar eigenlijk vorig jaar, en daarom heb ik dat meegenomen. En dit jaar, ja, dat wordt nog chiquer. Vond je neemt het uitje mee? Precies. Wat is dit meegenomen, Jeli? Nou, ik heb het hier hangen. Dat is bijna was. Ja, het zit trouwens. Ja. Ik heb mijn vastelovensjasje meegenomen. Wat ik met Loeke aan heb gehad toen we hebben gewonnen met de herfsthalen. We stonden op de achterkant. En we hebben toen met loten begonnen. We zijn toen eerst geworden met de herfsthalen. En toen zijn we eigenlijk de ganse vastelovend overal langs geweest. En toen hebben we die jasjes laten maken. Dus dat heb ik meegenomen. Dat is voor mij wel echt... dat was zo'n tof jaar dat we dat toen hebben mogen doen. En ja. Is dat ook een beetje als het begin van die zangcarrière wat vastelovend betreft? Ja, wat vastelovend betreft misschien wel. Ik moet zeggen, ik ben wel altijd al heel veel met zingen bezig geweest. Dus ik deed ook topklas muziek dan zeg maar op Valuwas. En toen ging ik pas meedoen met de herfsthalen. Maar ik denk, ja, wat betreft vastelovend, dat wel een beetje het begin is geweest, ja. Wat ik me nog net herinner, in coronatijd... Zien tegen Loeken bij mensen neven de deur rond vastelovensliedjes zingen, hè? Nou, niet per se vastelovensliedjes. Gezongen glimlachjes hoe het. En we gingen dan... mensen kosten een berichtje sturen. En dan zei ze, nou, ik zou het tof vinden bij mijn moeder langs te komen. Die heeft corona of die is, weet ik veel. Mij zo'n beetje met een verhoor erachter. Of iemand was 50 geworden. Nou, en dan gingen we er langs met z'n tweeën met een gitaartje. En dan kosten mensen een nummer doorgeven. Dat ze geen willen huren. En dan gingen we dat toch spelen, ja. Dan zijn we ook echt op hele toffe plekken gekomen. Maar altijd het zingen? Ja, toch? Ja, altijd, ja. Ja, zeker. Hey, nou ziet je dus het boerengezelschap. Heel veel aandacht wat er op een avond komt. Vondje ziet je alweer, neem dan niet te snel weer stap. Vondje ziet je een dag. Wie ziet dan nog een vastelovend troep? Wie ziet nog een normale vastelovend troep als je niet het broedspaar ziet? Ja, ik denk dat we dat allebei wel een beetje hebben. Ik heb al eigenlijk een paar jaar geen hele normale vastelovend meer gehad. Want afgelopen jaar dan met de herfsthalen band en met de überhaupt met de herfsthalen
echt een normale vastelovend, dat zou ik eigenlijk even niet meer weten, zeg maar. Maar dat is eigenlijk, is dat niet een normale vastelovend als de films optreden? Ja, in principe wel. Mijn normale vastelovend is eigenlijk altijd gewoon heel erg druk, vooral de weken van tevoren. Dat is eigenlijk gewoon wie een normale vastelovend voor mij te goed ziet, ja. En ik kom met jou dan aan mijn dag en het joh dan nog, wat dan een normaal vastelovend is, joh, moet ik zien, ik ben hartstikke benieuwd. Geen idee. Dat zal vast wel weer wat anders zien. Ja. Dicht nou kun meedoen aan de voorselectie? Ja, ik denk het misschien wel. Ja. Dat liep ons in ieder geval weer leuk om op te pakken. En inderdaad, we zitten ook wel een beetje in dezelfde vriendengroep wat dat betreft. En dan hebben we toch inderdaad wel een groepje wat altijd wel mix het van toch iets actiefs doen binnen het vastlovend events of neem maar op dat we altijd wel een mix hebben van zelf vieren, maar ook wel op de achtergrond actief zien. Al is het maar met iets kleins of een keer met een band mee gewoon of een keer een evenement organiseren. Het zal nooit 4 dagen alleen maar 's ochtends op zullen zien sminken en vieren, maar we hebben altijd wel iets ertussen zitten waar we actief mee zien binnen de organisatie van de Fellows Vastelovend, laat ik het zo zeggen. Maar dat altijd wel iets en elke keer dan denk je weer, oh ja, volgend jaar wat gaan we dan doen? Maar dan komt er wel weer iets aan bij. Hoe komt dat vanaf? Dat willen organiseren, dat mij willen organiseren van de vastelovend? Ja, bij mij, ik zag dat aan de achterkant dat heel leuk was. Toen ik nog, ik ben mijn vastelovend eigenlijk staan tegen. En het Witte Hoes, dat waren volle bak, laten we zeggen 10 jaar geleden. Die vader is best een bekende vastelovensvier aan Tegelen. Dat is mijn oom, ja. Marcel. Was die nou ook? Sorry. Marcel is mijn oom, ja, zeker. Dus, bij de Beerpiep, de Oeles, inderdaad, heel actief geweest en nog steeds. En zeker in de Witte Tent, het echt, Witte Hoes, inderdaad, Tegelen, het echt topjaren gekend. Maar ook, ik denk ook jeugd vanuit Venlo ook die kant op kwamen. Ja, dat was super door. En we hadden een periode dat ik samen met een vriend van mij, als voorzitter van de RSN Sam, dat we in contact kwamen met Van Gelder, die waren toen net opgestart als band. Die vroeg of we ons vaker mee willen gewoon eens een beetje wat helpen, een beetje soort Rodi-achtig. En toen kwamen ze op een gegeven moment op de achterkant van heel veel Venlose podia's, op zo'n Zolterdag bijvoorbeeld. En dan zie je toch dat de achterkant van de vastelovend ook heel erg leuk is. En vanuit daar is dat steeds meer gerund om Venlo dingen te doen. En te zien wat ook aan de achterkant van de vastelovend heel erg leuk is om door mij bezig te zien. En dan is het inderdaad niet alleen die 4 dagen of die 3 dagen. En natuurlijk rondom de vastelovend, maar misschien wel een gans jaar. Dat ze er toch mee bezig is. Een eigen hobbybuurt. Ja. Natuurlijk. Is echt dat zingen van hoe ze het meegekregen? Nee, ja, ik heb dat eigenlijk gewoon altijd gedaan. Neem eens van mijn elders of familie, ja. Ik weet niet, ik heb dat altijd, voor mij is dat gewoon heel logisch geweest om altijd overal te zingen. En zo is dat bij mij ook een beetje gegroeid met de vastelovend. En dan, uiteindelijk dan vroegen ze me bijvoorbeeld, bij de jeugd van de Kwaas kwam ik dan al jaren zingen. Vroegen ze me toen uiteindelijk als prinses bij de jeugd. En toen hadden ze met Luke de Herzanen gedaan. En toen vroegen ze ons samen bij Jocus Pocus in de Maasport te presenteren. Dus eigenlijk, dat is altijd zo'n beetje vanzelf gewoon, zeg maar. Maar wel altijd op de bühne, ja. Is dat iets wat je kunt voorstellen dat ze dat ook niet meer zo doen? We hadden ook wel eens, we hebben ook andere mensen gehad in de podcast die ook veel op een bühne hebben gestaan of tot dan gewoon kiezen iets neven de bühne te doen. Maar jij wilde echt op die bühne blijven staan. Dat is ook wie de mensen ook kennen nu. Ja, net wat ik zeg, een normale vastelovend of zo. Ik weet niet wie dat eruit zou moeten zien. Als ik echt alleen zo gewoon vieren. Ik weet ook niet of ik dat nu dan inmiddels misschien een beetje saai wil ik niet zeggen, maar ik denk dat ik er heel erg aan zou moeten winnen. Als ik een vastelovend niet op een bühne zou staan. En dat zou ik heel gek vinden. Ja. Maar iedereen viert ook de vastelovend op zijn eigen wijze. Dus dat is Tine vastelovend. Ja. Wat is Tine ultieme vastelovend? Wanneer is het echt geslaagd? Ja, als we hier denk net nog de vastelovend of zo, als woensdag we net nog een fantastische verhaal hebben met onze vriendengroep, leuke foto's, filmpjes, dat we met elkaar zijn geweest. En dat is inderdaad zelfs door activiteiten, met de hersenen of iets anders, een mooie bijdrage ook eens kunnen leveren. Was het dan nog later over of was dan toch een maand later weer eens evalueren en dat toch weer een stuk pakt. En dan is het wel compleet. Een stukje samen met die vrienden, maar ook wel iets kunnen bijdragen op een of andere manier. En
Dat zijn voor mij altijd 2 belangrijkste punten. Ja. Is dat ook verdicht aan als zich toch weer die zaal plat is gekregen of de parade is laten sjoenkelen? Ja, zeker. Ja, dan is er wel geslaagd, ja. Ja, zeker. Maar ook als dat niet gebeurt. Ik denk, als ik echt een geslaagde vastelovend is, als ik lekker heb kunnen zingen en de mensen zich hebben vermaakt en ik me heb vermaakt en dat ik op vastelovensdinsdag eigenlijk weer denk, godverdomme, is dat weer voorbij. Ja. Denk je niet dat dat gevoel dit zo nog sterker zal zien? Ja, dat weer echt janken. Dat weet ik nu al, ja. Tot wanneer is het eigenlijk vreemd met vasteloven? Tot wanneer? Ja, dat weet ik niet. Ik hoop in ieder geval dat ik als woensdag nog vrij heb. Maar dat zou ook moeten onderhandelen met die nieuwe stageplaats dingen. Ja, ik ben hier benieuwd. Moeilijke uitdaging dingen nog zo. Ja. Hopelijk hebben we er wel één dag om goed terug te blikken in de geval. Ja, en herinnering voor leven. Liek me. Ja. 100%. Ja. Moet ik ook danken, hè? Zeker. Vond je het leuk? Ja, superleuk. Ja, heel leuk. Ik vond het ook leuk. Dus. Lekker. En heel veel succes. Ja, dank je. En om aan te sluiten nog eindelijk een boerennaam. Nou, zonder spiekbrief. Nou, ik wil eigenlijk nog wat anders zeggen. Want ik geloof, we hebben nog een paar weken net nog tot de Boerenmoosbal. Er zijn al heel veel kaarten verkocht. Ja, dat is echt, de zaal die zit echt al bijna vol. Het zijn nu echt de laatste kaarten die in de verkoop gaan. Dus wees er snel bij op jokers.nl, kun je de keertjes kopen. Want we hebben een fantastische avond. En zeker ook de dag erna komt naar het Krensen toe. Domani. Dat is vanaf 1 uur als ik het goed zeg. Dus daar hebben we een fantastisch boerenweekend in ieder geval. Dus zorg ervoor dat ze erbij is. Die boodschap wil ik nog even meegeven vandaag. Ja. De dag moet er gaan op 1 februari. 100%. Zeker, En boerendinsdag kunt dat ook 100% goed. Ja. En hoe die de boerennaam nog zonder te spieken, hè? Ja, nooit zitten maten. Jongens, dankjewel. Dat denk ik ook bedankt.